Hoe goeie? Wij komen hier niet aan huis. Oh, waar komen jullie vandaan? De andere kant van de afsluitdijk. Oh ja? Ja, dus Enkhuizen. Oh ja, en dan kom je hier helemaal heen? Ja, maar dat is mooi water om te vissen. Zelfs vandaag? Oh ja, maar ja, dat maakt niet uit. Nee? Ja, nee. Vissers gaan altijd door. Ja, waarom niet? Ja, ik zou niet weten waarom niet. Een nat pak is niet erg, maar je kan wel even lekker weg en mooi een beetje de natuur, een beetje ronddraaien. Dat is wel top. Ja. Dus een mooie tijdsbesteding toch, op je vrijdag. Ja, hè? Dan zijn we een minuutje of 4:30 alweer thuis, denk ik. Ja, dan voor het eten? Ja, absoluut. Hè? Ja, we kunnen niet te laat komen. Hè? Nee? Nee, dan mogen we nooit meer weg. Maar moeten jullie ook het eten meenemen? Is dat ook de bedoeling? Nee, we nemen niks mee. Nee? Nee, dit is puur vangen en weer terugzetten, altijd. Maar, en wat vang je dan? Snoek of snoekbaas, maar voornamelijk snoek. Maar snoek is toch sowieso niet te eten, dus anders zag je hem ook wel in de visspeciaalzaak leggen. Maar nee, het is echt pure liefhebberij. Dus die gaan ook weer netjes terug. Zo goed mogelijk, want dan kunnen ze weer groot terugkomen. Ik heb er net nog eentje gevangen hier. Misschien wel goed. Ja. Maar en wat is dat zo leuk aan dat vissen? Nou, met dit weer? We proberen natuurlijk de grootste te vangen. Daar gaat het om. Ja, met dit weer, ja, het is nou weer even droog. Nou, wel een beetje een nat pak, maar nee, het is gewoon een goed, leuke hobby. Maar die grote vissen hebben ze niet aan de overkant van de afsluitdijk? Oh jawel hoor. Ja. Hier heb je er meer. Ja? Dat zeggen ze toch altijd, het gras is altijd groener. Aan de overkant. Ja, en waar heb je het dan de hele dag over met elkaar? Of zijn jullie stil? Nou, het gaat over van alles. Mooie visverhalen. Mooie visverhalen. Dus, het is voornamelijk slapgehouden hoor, het serieus, daar waren we wel weer voor thuis. Ja. Ja, dus nee hoor. We gaan het even doen. Nou, nog maar wat vangen dan zou ik zeggen. Ja, dat zullen we even doen. Ja. Gaan we het best doen.